Hallo allemaal. Fijn dat je weer allemaal kijkt naar een kniphuisje van Fransje. Ik wil het hebben over, niet alleen over contente mensen en we lachen en we doen, maar nu wil je het dus hebben over een hele oncontente mens. Een hele oncontente, hij heeft ook gesmoord, dat weet ik wel. Dat weet ik wel. Maar altijd niezen. Ja. Ik moet het nog eens zo'n beetje nies vertellen, want moet je maar eens luisteren waarom dat altijd niezen. Luistert, hulpstukken. Zijn houten been, dat vond is shit. Mijn oog, zijn ponger, kunstgebit. Zijn 20 pillen in een veesje. En zijn glazen oog in een glaasje. Daarbij zat er ook nog een scherm tegen het nachtkastje. Zijn kunstarm. 2 dagen, wat heb ik geleven. Als ik in bed lig, ligt je half erneven.